viele bisschop Roger van Geluwe. Over de inhoud willen de makers niets kwijt. Alleen wie kleiner is dan 1,35 meter komt erin. En dat wordt gecontroleerd. Caroline van den Bergen. Wie naar Circus van Geluwe wil gaan kijken, moet onder de benen van Clown van Geluwe door kunnen stappen. Kijk, ik kan dus eigenlijk niet binnen. Ik kan de voorstelling dus niet meemaken, omdat we dus enkel kinderen toelaten van 1,35 meter hoogte. Over de pedofiele bisschop zijn al veel moppen gemaakt, maar een voorstelling voor kinderen is voor sommigen misschien een brug te ver. Ik vind het een beetje raar dat er nu zoveel commotie is rond onze voorstelling, want eigenlijk wist meneer Daniels hier trouwens al over van in 83 dat we daar mee bezig waren, alleen aan de voorbereiding. Dus ik vind het raar dat de pers er nu opspringt, terwijl we eigenlijk al heel lang mee bezig zijn. Humor ook over de kardinaal, dus verzachte pijn klinkt het hier. En bovendien gaat de voorstelling niet over pedofilie. Maar wat de kinderen dan wel te zien krijgen, blijft geheim. Ze moeten een contract ondertekenen dat ze echt niks vertellen aan de ouders of de familie of andere kindjes die hier rondlopen. Er mag niks, nee, er mag geen lek zijn. Circus van Geluwe start maandag om 4 uur op de bekende site van Battakamp in Gent.